En dan komen ze in volle galop de hindernis binnen. Toon Schippers uit Heeswijk-Dinter. Met achter op elkaar Anita van Empel uit Heeswijk-Dinter. Voor elkaar Miro en Nitro. Beide ruinen, beide NRP'ers van 11 en 10 jaar oud. En ook zij rijden met een zogeheten body protector. Dan gaan ze weer terug de waterbak in. Het Schippers weer over het schip. Dat gaat nou wel Volte komt hij dan weer terug over het schip. Dan één keer voor de laatste keer door het water. Geef nog even een warm applaus voor Schippers uit Heeswijk-Dinter.